Snuntemoorn om 11:11 pakt René Waterlander zijn tas in. Oeren maakt de topscorer van de B1 van Oudehaske ontreden tegen De Jouwer. In 12 wedstrijden had René al 44 keer doel getroffen. En De Jouwer, dat is de nummer lijst. En dus een ideale chinstander om zijn gemiddelde weer wat op te krikken. Nee, dat heb ik nou net uitrekenen, nee. Heb ik het voor die dien? 3,66. Dus ja, dat is haast 4 doelpunten per wedstrijd. Ja, zoiets. Ja, dat klopt wel, ja. We moeten maar eens praten met de ouders van René. Want ja, de logische vraag vanzelfs, van waar had hij dat scorend vermogen mooi kregen? Hij heeft het loopvermogen voor mij, maar hij is van de technische spul. Hij zit al die goede plek, ja, en hij rent volle. En hij sjouwt iedereen eruit. Dus ja, dan kom je alleen nog voor de keeper en dan scoor je. Waar je een beetje geluk krijgen. Een takkomst bij Barcelona is voor een vatloin. Of Chelsea, waar wit. Maar eerst wacht het de thuiswedstrijd tegen de B1 van De Jouwer. Maar René die barst van het zelfvertrouwen. Ik hoop persoonlijk te mij te zien. René leidt de Lotte Heeg. Er liep het misschien sprake van een lichte onderschatting. En de trainer van Oudehaske die had het in de gaten. En hij beziekt van alles om zijn spelers op scherp te zetten. Maar het is de vraag of dat wel oerkomt op zijn spelers. Onderschat het niet, onderschat het niet. Ja. Altijd scherp blijven. Cambuur. Jouwer thuis, altijd lastig. Bij De Jouwer ben ze op een hichte van de scoringsdrift van het fenomeen van de Haske. En als je onder ons tinnen, dan hebben we hier vaak net de meest solide verdediging. De coach van De Jouwer is er dan echt net al te gereisd op. Elke wedstrijd hebben wij is dreig, dus dat maakt het voor u net zo volle meer uit. Nee? Nee. Hij zei We van... proberen een leuke wedstrijd van de maatje. Ja, hij zei zelf, ik ging eruit van dat ik er zo niet prikken zal. Oké. Nou, ik wens hem succes. In de kleedkamer nog even vlug de laatste, iets wat van de hoorlezende aanwijzingen van de coach. René Waterlander, weet wat je te doen staat? Scoren die handen. Go! Actie mannen. Eerem keeperke van De Jouwer. Hij tjin het als kanonnenvoer voor René Waterlander. Want scoort René 6 of zo'n of misschien wel 8 keer? Dat is de vraag. Wij verwachten dan ook een flink offensief van Oudehaske. Maar nee, het is minder wier. Want hoe is het mogelijk? Na een jel voetbal neemt De Jouwer brutaal de leading. En dat is toch een behoorlijke streek door de rekken van Oudehaske. En hoe is het dan met us René? De bomber van de Haske. Nou, om eerlijk te wezen, hij zit aardig in de tang bij zijn bewaker. Maar dan, in Ien, liet hij zijn klasse zien. Krijgt van het skoft. Met de vlot stuurt, Jim boet een spul. Hij bloot angstig cool en het is de Ien. En 3 minuten later, let op, wat een doelpunt. Met een onmogelijke hoeken verskalkt hij de juiste doelman. 2 momenten, 2 doelpunten. Een mooi doelpunt, ja, 2 scoort. Dus ja. Dat is een beetje in de tang. Ja, dat zie ik, ja, maar het is nog beter en ik hoop dat de tweede helft zo goed gaat. Dus ja. Een goede verdediger, hè? Ja, dat is het zeker. Mannen. Het duurde even, maar het scherpte zit er weer in. Eindelijk. In de tweede helft hebben wij het plak achter uw keeperke weer opzocht. In de veronderstelling dat je de doelpunten als riepen appels vallen zullen. Maar nee, weer net. Sterker nog, als we even net opletten, valt het doelpunt aan de andere kant. Het is de liekmakker. Het is de 2-2. Pak die scoren, nee! Zelfs onmoedigings van zijn Lietse Suske helpen René net. Hij had de wind treffer trouwens nog wel op de skoeg. Maar een tweede doelpunt zit er net in. René bloot deze midje op 2 stingen. En zij eindigt de wedstrijd in 2-2. En vooral voor De Jouwer is dat een geweldige boppenslag. Ja, ik had gehoord dat hij vandaag ook 7 doelpunten wou scoren, maar het is hem niet gelukt. Nee. En mede jouw verdienste. Hij zat bij jou in de broekzak. Ja, klopt. Nou, wij gingen er eigenlijk ook voor dat hij geen 7 doelpunten haalde, dus ons doel is gewoon gelukt. Daar gaat die gemiddelde, hè? Ja, dat gaat er weer naar beneden daar, ja. Dat is zo mooi op 3,6 doelpunten per wedstrijd. Ja, maar ja, dat is nou weer een onder daar. Maar ja, er komt wel weer een oorkans om het weer naar boven te helpen. Ja, 7-0 hè, zei hij hè? Ja. Ja, onze Lekker gedaan. Hey.